Een totaal oorwaarbeeld als juster. Een heerlijke, rustige, mooie dag. Een perfecte dag om op visite te gaan in een dorp waar een heel soort gebeurt en een heel soort onleefbarenstocht wordt. We zijn hier in Sint-Johannesgeer, Radsterhoulen. Sint-Johannesgeer en Radsterhoulen zijn eigenlijk twee dorpen hier in de gemeente de Frieske Marren. Together inwoners met 1250 inwoners. En een heel soort jeugd vindt het hier zo mooi, die willen hier eigenlijk wel waarom komen of hier blijven. Thijs Maat, goeie dag. Ja, daar Afke. Doe je me alles vertellen hoe deze dorpen? Dat hoop ik. Waarom is dit zo leuk? Waarom wordt die jeugd hier blijven? Waarom was je hier jeugdig als het best blijven? Nou, als je geboren en getogen bent, was die nooit weer bij. Zo simpel Zo is het. simpel is het. Het viel te stuus. Het viel hier gewoon thuis en ja, daar heeft hier eigenlijk alles was om die henne nodig best. Saamhorigheid hebben we hier, we hebben hier een hele goede dorpsbelang. En daar ben we zelf ook onderdeel van, dus daar ben je dan trots op. En daarmee realiseren we hele leuke dingen al jaar. En ja, heb ik een kaart uitzetten. En ja, dat proberen we ook te zien van wat is er nodig in het dorp. Nou, hier hebben we dan zo'n veld. We hebben nog een maisjorren. Met waarschijnlijk, nou ja, ook wel mooie huizen. Misschien bouwd worden kennen, hè. Maar dat is nou helemaal ouwaarts wat de enquête nou ja, uitbrengt. Want wat vreeg je hem in die enquête? In de enquête dan stellen wij ook de vraag van, hè, wil je hier de komende jaren wij in bloeien? Of ben je bereid om misschien een andere wenning te kopen? Of wil je een kabelgroen of hoe groot? En aan de hand daarvan kunnen wij direct maar naar de gemeente daar van, hey, dit zou hier eventueel gerealiseerd worden kunnen. Want de gemeente stelt dus ook de vraag van, is dit reëel? Ben je misschien echt bereid daar om dit aan te doen? Want jij willen we dan niet in de zien. Nee. Dus ja, kom maar een plan. Zij ook het doel bij onze deadline. En nou ja, dat hopen we daarmee te onderbouwen. Dat weer dus een stukje toekomst, maar de jeugd had onmiljoen en vooral ook in die coronatijd dat ze nou echt wel behoefte om wat hebben. Hoe zie je dat correct? Ja, ze moeten eigenlijk een plek hebben waar ze zitten kunnen. Machinaal zitten kunnen. En, zonder oerlijst. Klopt, zonder oerlijst, dat de meesten klagen. Nou, en dat plekje hebben we hier eigenlijk machinaal gecreëerd. Dus wij zijn, wat kunnen we aan materiaal kunnen we vinden? Nou, we gingen bij DWP, de voetbalvereniging, die gingen naar staanders die lezen. Nou, daar gingen de bankjes oprusten. En toen koos hij het houtregelen. Nou, zo hebben we hier met de jeugd. Nou, we zijn van, nou, we hebben hem naar staan. Hebben we een plek bepaald. En dan hebben we zijn, hier zetten we hem daar. En perfect. Zo Ja, want ze zijn tevreden. Ja. Wat mooi. Ja. Ja, dus zij dus al die wengenat zit vooral in dat dit dorp echt alles had. Ook zo'n tjerken. En vanzelfs naast de tjerken, het beste plak, een kroeg. De kroeg. De dorpskroeg. Ja, dat klopt. Belangrijk onderdeel van de gemeenschap? Ja, zeker. Ja, daar ben ik een heel soort mensen die gewoon geregeld met alle dingen die we hier hebben. Gewoon de biljartvereniging en wat is er al nog meer te beleven in de kroeg. Ja, de vergadering. Dat is toch wel een belangrijk onderdeel hier in het dorp. Elk dorp maar een dorpskroeg hebben. Ja, zo simpel is. Zo simpel is. Ja. Dank u wel, Thijs. Graag hier. Dat is altijd maar het eerste wat hoe het wetter zijn, hoe de haven zijn, hoe de boten erbij liggen. De buurt komen heel op die soms net eens in de gaten dat wij alleen op het wetter lezen en dat we dan eens een beetje slingeren. Dan zul je meestal hun niet met twee handen beetpakken de taal zien wat gebeurt hier. Hè? Degene die daar gevolg van is, die veel dat. Wij zelf hebben die niet in de gaten. Ach, het is iets wat heel opmerkelijk werd. Als ze binnenkomen, dan zullen ze naar je zussen light zien. Hè, dat heeft een bepaalde, ik denk dat ik herkenning voor bepaalde mensen niet zit, maar het café-gevoel. Hier voel ik me wel thuis zitten. Ik kan met iedereen wat praten, het is net zo'n grote bar, dus je kan iedereen zijn aandacht wel even aan. De ene heeft dit verhaal, de andere heeft dat verhaal. En het is elke dag weer anders, het is nooit hetzelfde, je hebt elke dag oren meestal.
Ja, dit mannetje met het overal zien, dat ben ik. Meestal de jongens als wij binnenkomen, of ik zelf van het schip komen, van de sleepboot houden. En ik bedoel, dan is dit eigenlijk wel de verste locatie van mij. Zo kan ik de Door in de gaten houden, ik kan de haven in de gaten houden. En het is een strategische positie, zeg ik wel eens. Kist vanzelfs in huis weien, je kist op een boord weien. En waarom dan ik net in de moornen? En dat is precies wat Nienke Vellinga en haar vriend Johannes Kooistra doen. Hoi Nienke, ik ben heel benieuwd hoe je hem dat doen. Nou, kom Sjen, welkom in de molen. Dankjewel. Nou, dit is de benedenverdieping van de molen. Hier wennen wij, dus kom maar verder Sjen. Het is alleen net heel groot. Maar Wel heel smoek. hoeveel ruimte het de meest nodig? Ja, dat hing het een beetje van het meeskaart, denk ik. Ik denk dat ik wel wat ontspullen moest. Moest u dat ook toen je kwam? Nou, ik kwam uit een studentenwente, dus dat voelt mooi. Maar de blijft wel minimalistisch in zijn huis. Dat is een voordeel. En zit je dan wat berg rond in? Hoe werkt het? Jawel, maar omdat alles scheen en scheef is, kan je net samen even bij Ikea een kast hellen en die del zetten. Dus bijvoorbeeld de boekenkast en de keukenkast en de orenkast. Het alles zelfs timmeren en zelfs maken. Maar nou is die vreun moene restaureerder. Ja, Dus die is handig. die is heel handig en dat is heel fijn. Ja, Dat scheelt mij. enorm. Nou, ik heb zelfs ook boven Sjen, want de molen heeft 3 verdiepings. Tweeën. Ja, maar we wonen in 2 verdiepings en de treden, dat is echt molen. Dus daar kan je net komen als de molen draait en daar binnen wij ik zeer zelden. Ja. Nou is Johannes dus moene restaureerder. Doe bist moender. Ja. Dan kan ik me vaststellen dat de leefde ontstaan is dromoen. Ja, dat is echt zeker zo. We hebben elkaar kennen, leertromolens. Ja, en dan ging ik eens op zijn molen en hij is op mijn molen. Ja, Wat van romantisch. van het een komt het oor. Wat leuk. Ja. Dus dit is de eerste verdieping. Wat Ja. hebben we hier? Nou, hier hebben we de overloop en achter mij de slaapkamer. Ja, en dan is het alweer vol. Dan hebben we de benedenverdieping. Daar ga je met de badkamer. Ja. We hadden de eerste verdieping, daar hebben we een slaapkamer. Nou, ik woord haast luxe nemen, maar dan is er dus nog een tweede verdieping. Wat haast daar? Ja, daar heb ik nog mijn hobbykamer. Dus dan Dus er is nog ruimte voor een hobbykamer. Kerst liet wennen, er stond nog een hobbykamer. Nou, dat is toch chic. Dat is heel chic. Litsje. Ja. Is het nou echt nog behelpen? Nou ja, het is net heel rom in de molen, maar het went op zich wel. Dus de wasmachine stiert in het hok, maar verder hebben we eens alles hier in de huis. En dus een hobbykamer. Een Naaien. hobbykamer, ja zeker. Wat Leuk, maakt hè? het? Ja, ik maak ze haast al mijn kleren zelfs. Dit? Ja, zeker. Echt? Ja, zeker. Wat mooi. Ja, Wat dankjewel. goed. Dankjewel. Leuk. Dat het gewoon in huis is. Mooi, hè? En die monen die tjennen als een gemaal van deze polder, hè? Voor die polder, ja. Alleen nog in 1930, ja, toen weer een molen al net meer echt in de mode. Nee. Dus toen hebben ze dat hokje daarachter die bouwt. Ja? Om deze molen te vervangen. En nog wel later in dat Lietse blauwe kastje daar bouwt. En we hebben dus, we kunnen elektriciteit maken. Maar de elektriciteitsgenerator die we onder de vlier hebben. Dus ja, als de molen draait, dan maken wij je eigen stroom. Goed, man. Dank u wel. Nou, graag die. Weer een prachtig mooie Nijsimmerskadij vol verhaal hier in Sint-Johannesgeer. Maar vanzelfs ook in Rotsterhoulen, Simmer in Friesland. Morgen de allerlaatste dag van het programma ben we in Pijen. Graag gewoon dan, nog vlekkejoen.